Dit is Tom en dit is Klassina. En te jaren won zij de overstandtocht van Saarnjontig. Want Klassina wie zwanger van Tom. Smit die zegevierde en nu Klassina Seinstra. Als ik aan de Elfstedentocht denk, dan is het als de dag van Juster. Ik bedoel, dat is zo'n impact die het had. En de traantjes van Klassina Seinstra. Dat die kans toen kreeg, dat is geluk. En ja, de hele belevenis van die dag, ja, dat is echt fantastisch. En dat vind ik nooit weg. Wat wist je van 20 Jelien? Nou ja, van het moment zelf eigenlijk niks natuurlijk, maar van daarna wel heel veel. En wel vaker op televisie geweest. Wel vaker wat interviews gehad, dus dat is op zich wel leuk. Dus ja, dit is een unieke tocht en als ze hem dan wint, nou ja, ik bedoel, dat is net van dromen. Nou binnen wel eens wat onderzoeken over het bewustzijn van Ben, al in de baarmoeder, maar er is geen enkel gevoel wat er bij jou oproept. Nee, dat net. Nee, hè? Dat wist er wel al. Klassina Seinstra. Ja, en daar stier je dan in zo'n hal en dan is het er een feest en een meisken en dan komt toch lichtelijk het echte besef. En nou ja, goed, dan stier je er en jongen en donsje en springen en dan moest uiteindelijk ik nou wat zitten. Nou, dat lukte net helemaal. Dat vond ik heel moeilijk. Ik heb echt genoten en dat doe ik nu ook. En ik wil graag aan alle dames zeggen, ga alsjeblieft marathon schaatsen, want daar heb je heel veel plezier in. Ja, die weet ik even waarom, jongen. De speech in de Frieslandhal. Hoe vaak is het waarom, jongen? Nee, dat heb ik van mij vroeger wel 1 of 2 keer jong. Daar kan ik me net met z'n volle van herinneren. Nee, wist je net wat ze Doezaan had? Nee. Kun je het zelf nog wel herinneren? Jawel. Ik zei dat iedereen die moest weer hutrijden gaan, die moest op marathonrijden gaan, maar dat was geweldig. Zoiets ik zijn, maar hoe het eruit kan, nou, er zijn heel veel mensen die gaan die komen bij me, die zijn we hulp net droog. Dit is ontzettend mooi om mee te maken. Iedereen hartstikke bedankt. Ja, ik kreeg het bijna net nee, ik kon het bijna net, ik kon net praten haast. Het schaatsen is leuk, maar jullie zijn ontzettend leuk. Schaatsen is leuk, maar jullie zijn nog veel leuker. Oh ja. Dat vond ik wel een mooie. Ja, nou ja, dat wie het gevoel, wat daar, de beleving en dat wil ik delen, ja. Ja, klopt. Ja. Zo'n is net op de marathonrijd rijden gaan. Nee, dat net. Hoe kan hij rijden? Ja, ik kan goed rijden. Ja. Hoe kan je rijden? Ja, ik kan wel een beetje rijden. Hoe kan Mem rijden? Heel goed. Beter dan jij? Dat zeker. Echt? Dat zei hij. Ga je een testje dan? Heel goed. De tweede grote winnaar van de dag bekend. Het zal denk ik Klassina Seinstra worden. Ja. Die laat zich niet een tweede keer door een Smit kloppen. In Ankeveen was het ook de familie Smit die zegevierde. En nu Klassina Seinstra. Ja, toch verslaan hè? Goed net winnen. Helaas. Snel hè.